Ze zeggen altijd dat je stem opwarmen superbelangrijk is. Maar hoe doe je dat? Je stem opwarmen. Hier komt mijn intro. Ik heb altijd al een soort fascinatie gehad voor mooie stemmen. En met deze video's wil ik mijn passie met jullie delen. Als je voice-over bent, dan is het belangrijk dat je expressief kan zijn. Ik zelf ben nu misschien iets minder expressief dan acteurs of zangers of andere mensen in de entertainment. Ik ben misschien eerder een rustig type, dus voor mij is het ook belangrijk om mijn stem op te warmen. Maar ik ga dat misschien op een net iets minder expressieve manier doen. Iedereen mag daar zelf zijn ding in zoeken en vinden. Maar het is wel belangrijk dat je je stem opwarmt. Want je stembanden, dat zijn eigenlijk spieren. En het is belangrijk dat je die spieren opwarmt voordat je ze gaat gebruiken. Maar hoe doe je dat nu? Er zijn enkele manieren om dat te doen. Ik ga er u een paar tonen. En het is aan jou om ze dan toe te passen voordat je gaat inlezen. Maar dus die stembanden opwarmen, er zijn een aantal trucjes voor. Je zou kunnen de letter V lang uitspreken, zo lang mogelijk. En dat klinkt dan zoiets als... Volgens mij is dat weer zoiets dat ik denk... Ik doe dat gewoon thuis als ik alleen ben of in een auto voordat ik op weg ben naar een opdracht. Maar door die letter V zo uit te spreken, warmt je stem op, letterlijk. Voilà. Dus dat is een manier. Je zou ook in kortere stukjes kunnen doen. V, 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 v. Waardoor dat je voelt dat je ademhaling van onder komt, van je buik. Je moet je hand eens op je buik leggen en je voelt dat echt op en neer gaan. V, v, v. Als ik het verkeerd zou doen, dan zou ik zeggen v, v, v. En dan voelt het dan hiervan komen. V, v, v. Maar je legt dan zoveel druk op je stembanden, dat dat de verkeerde manier is van ademhalen. Ik deed dat eigenlijk een hele lange tijd verkeerd. Ik was onlangs nog eens naar mijn logopediste geweest, Bernadette Timmermans, om nog eens wat dingen bij te schaven. Want het is belangrijk dat je dingen goed aanleert, want als je ze verkeerd doet, is het nog veel moeilijker om ze af te leren. En doordat ik vaak van thuis uit inspreek, en ik eigenlijk mijn plug en al mijn ademhalingen eruit knip, had ik niet meteen door dat ik dat verkeerd deed. Ze had dat opgemerkt omdat ik eigenlijk tussen twee zinnen nogal zwaar ademhaalde. En dat kwam van hier. En dat moest eigenlijk naar beneden gehaald worden. En dat is moeilijk om je dat aan te leren als je het verkeerd al doet. Maar dat gaat wel. Dat is een kwestie dat je hersenen even overnemen, dat je vanaf nu correct ademhaalt. En het kan zijn dat het soms nog verkeerd is, maar in opnames voor mij, meestal knip ik die ademhaling daaruit of gaat dat met die plugin daar automatisch uit, omdat ik dat zo clean mogelijk wil aanleveren. Is dat minder erg. Maar als ik in een studio kom waar ze dat niet doen, of bij documentaires bijvoorbeeld, wordt die ademhaling er ook niet altijd uitgeknipt, ja, dan mag het wel niet opvallend zijn of storend zijn. En ook gewoon voor je stem is het belangrijk dat je het juist doet, want zo ga je stem niet overbelasten. Dus je ademhaling is ook een belangrijk ding. Een goede houding is eigenlijk al de basis als je inspreekt. Ik spreek meestal al zittend in. En dan moet je er eigenlijk voor zorgen dat je recht op je stoel zit met een rechte rug. En dat is moeilijk om vol te houden als je aan het inspreken bent. Maar een klein trucje daarbij is, je hebt twee benen. Eén zet je in een hoek van 90 graden. Moet ik dat filmen? Zal ik dat laten zien hoe dat ik dat doe? Ik ga even met mijn telefoon tonen hoe dat ik dat dan doe. Dus je ene been zet je in een hoek van 90 graden op de grond en je andere been zet je schuin onder je stoel, waardoor dat je automatisch rechter gaat zitten. Je moet dat maar eens proberen. En dat is eigenlijk voor mij al direct een goede houding om in te lezen. Je rug is recht en de weg voor je ademhaling naar je longen is perfect open, omdat je met een rechte rug zit. Als je recht zou staan, zorg gewoon dat je stevig in je schoenen staat, want dat is belangrijk. Een rechte houding is een van de dingen die maken dat jouw stem optimaal zal werken. Dus uw houding is belangrijk, rechtop zitten. Uw ademhaling is belangrijk, mag vanuit uw buik komen. En uw stem opwarmen zelf is ook heel belangrijk. Zijn er nog manieren om uw stem op te warmen? Ja, zeker. Er zijn ook nog hele leuke. Je zou kunnen tongtwisters voorlezen. Ik doe dat eigenlijk nooit, maar dat zou ik kunnen doen. Lachjekrom.nl. Ik ben benieuwd of ik me effectief krom ga lachen. Jeukt jouw jeukerige jeukneus net zoals mijn jeukerige jeukneus jeukt. Trillend trippelde tante Tini tandloos naar de treiterende tandarts toe. Bram, de brave broeder van de bebrilde brouwende Brielse Brechtje, bracht in zijn bronsbruin broekje een bril, een brandbrief en een bruin gebakken gebroken brokje brosbrood, zonder brullen of brommen over de brede brug van Beukeren, over de brede brug van Breukelen bij de breiende bruid van de briesende brigadier. Als je dat leuk vindt, dan kun je dat doen. Dat is ook een soort manier om je stem op te warmen of om je spitsigheid van je tong te trainen. Toen de tackle de tackle terug. Dat zijn allemaal dingen dat je kunt doen. Is dat plezant? Ja. Is dat nodig?
Nee, maar het is wel een manier om je stem op te warmen. En eigenlijk vind ik neurien eigenlijk... Wat ik nu voor heb, is dat ik te weinig water gedronken heb. Ik voel tijdens het praten dat mijn smekgeluiden, ik hoor dat. Soms heb je dat ook voor de microfoon. Dan moet je gewoon water drinken. En eigenlijk vind ik dit... tip tussendoor, is zo'n fles dat ik gekocht heb op bol.com, een waterfles, en dat is met zo'n soort rubberen rietje. En dat is super makkelijk, omdat dat echt binnen handbereik staat. Je kunt gewoon een slok water nemen. Je drinkt gewoon op een veel makkelijkere manier veel water. En dat is goed als je aan het inlezen bent. Dus dat is eigenlijk ook iets om je stem goed te onderhouden. Veel water drinken op kamertemperatuur. Als je stem eenmaal opgewarmd is, dan moet je niet gaan ijskoud water drinken, want letterlijk, je stem is opgewarmd of die spier is opgewarmd. Dat mag je warm houden. En als je dan ijskoud water drinkt, dat uit de frigo komt, dan ga je dat afkoelen. En dat is niet de bedoeling. Of thee. Dat is ook goed. En dan is eigenlijk citroenthee denk ik nog de beste van allemaal als het gaat over je stem in de watten leggen. Mijn favoriete manier om mijn stem op te warmen is eigenlijk neurien. En ik heb er een fantastisch nummer voor, want het mag ook leuk zijn. Dat is van Eddie Vedder uit de film Into the Wild. En er is een nummer op Spotify en dat heet Guaranteed, the Humming Version. Dat is een prachtig nummer. Dat is echt fantastisch. Er is een versie van met tekst, maar er is ook een versie van waar dat die neuriet. Neuriet. Topnummer. Ik ga dat nu niet doen, maar dan neur ik dat mee. Dan neur je ik dan mee. In de douche. Want als je in een douche staat, vind ik weet niet of dat klopt wat ik nu zeg, maar dan heb je heel de tijd de warme dampen. Je hebt stoom. En als je daarin neuriet en ademhaalt, dan heb je terwijl ook nog eens je stem een beetje gestoomd. Wat dat een perfecte combinatie is. Maar het is gewoon ook een topnummer om mee te zingen in de badkamer. Dus ik zou zeggen, zoek voor jezelf een manier waarop dat je het leuk vindt om je stem op te warmen. En doe het voordat je inleest. Je zal merken dat je stem veel beter klinkt. En zo zal je de beste voice-overs kunnen inspreken. Veel succes! Elke week post ik een nieuwe video waarin ik je tips geef over hoe je stemacteur kan worden. Doe je mee? Bezoek dan mijn blog of abonneer je op dit kanaal.